Goeie welkom bij de K-route. Ik ben hier op iPop, een man die van de 24e kerel werd. Dus takkert hier jubileum hier, 24 jaar iPop. Daar wil ik het aanstaan met de organisatie nog even voor hebben. Dit is het festival voor bands in Friesland die in het Fries of in de streektaal opereren. Draaien podia, bands en schitterend mooi weer. Nou, hier hoeraast meer. Ik zal je eerst vertellen wat we ooit nog in dit programma hebben. Gerben de Jong, een maffiejongen met een hoornpop, schreeuwt, regisseert en speelt zijn eigen stik als afstudeerproject. Koos van der Sloot verwerkt zijn leefde en fascinatie voor aaien in kunstwerken. En is verslagjouwer Douwe Talma die drumt in de metalband Insurrection en stier het aanroende weekend in de landelijke finale van de Metal Battle. Zit mijn bloeskap al goed? Wat bloeske zeg ik altijd. Gewoon low budget dit. En meneer? Hier zit echt goed? Nou, lid maar, ik doe het zelf al. Zo, microfoon. Ja, dank u wel. Oké. Nou, begin maar, hè? Ik ben er klaar voor. Gerben de Jong, uw dokter, is een jongetje hier en hij zit vol vuur. Hij studeert dit hier al in het Friesland College als artiest drama, tenminste dat hoopt er, maar het stuk Storm voor de Stilte. Dat stuk dat heeft hij zelf schreeuwen, maar hij regisseert het ook en hij acteert er ook in. Hij doet de publiciteit zelf, ja wat doet hij net zelf? Wat is er aan de hand? Kan ik een orenmeesken krijgen? Heeft hij ADHD of kan ik gewoon niks uit handen Jan? Douwe Talma, die wil het weten. Zitten we al in de uitsturing? Hey. Ja? Oké. Kim wel hier? Toch maar. Goeie, ik ben Douwe Talma voor de K-route. En vandaag binnen wij bij Gerben de Jong, een maffeknul, met een handpop en alle kunstjes en talenten. Nou, laten we het even beginnen. Kom maar mee. Ik ben al eigenlijk bezig met theater vanaf ongeveer mijn zevende of zo. Ik herinner nog dat ik toen mijn moeder vertelde dat ik heel graag in een film wilde spelen en tegen rode draken wilde vechten en alles. Toen zei ze, nou dan moet je maar eens op theaterschool. En ben ik daar tot mijn 15e op gezeten. En daarna naar de MBO Artiest Drama opleiding gegaan. Slucht van theater dus, die Gerben. Vliende hier woon hij ook de landelijke finale van de kunstbende. Maar zijn solovoorstelling sleepte hij de eerste prijs in de categorie theater en performance binnen. Dit is Germens Kunstje, de act waarmee ik heb gewonnen met de kunstbende. En dit is tijdens de landelijke finale, dus dit is in Amsterdam opgenomen. Ja, het is een soort van cabaret, het is eigenlijk non-verbaal. Nou, en hier begint echt dat komische stukje, zeg maar. Wat mij aantrekt in theater is nou ja, sowieso hoe dan ook de aandacht, zeg maar. Omdat alle ogen dan op je zijn gevestigd. Dat is ontzettend leuk. En ja, wat er ook in de jaren is gegroeid, gewoon de waardering voor wat je doet. En ook de variatie in wat je doet. Ja, en het leukste vind ik ik schrijf zelf ook ontzettend veel, om dat aan mensen te laten zien. Want dat geeft natuurlijk ook weer een stuk bevestiging en daar weer, ja, de lach vind ik ook ontzettend, dat vind ik het leukste om op te spelen. Omdat dat natuurlijk een directe reactie is op wat je doet. Ik heb een vriendin van mij geholpen met de auditie in Amsterdam voor kleinkunst. Als bedankje, want we waren bij de ouders van haar vriend. En toen lag deze handpop daar. En ik zat er ontzettend mee te spelen, want ik heb altijd naar de Muppets gekeken en ik vind Jim Henson helemaal te gek. En toen heb ik deze gekregen als verrassing, want die ouders deden er niks meer mee. Wist je wel eens maar aan de gang, maar die pop? Ja. Ja, poppen, dat komt toch op een later stadium. Maar dat zou ik er ook in willen brengen, omdat het toch ook wel fantastisch is. Hey, is dit Omroep Friesland? Is dat alle jaar in kleur? Nou, is dat heel mooi? Want ik raad de camera. Hey, is dat net zwier? Is dat net zwier, hé? Hey, cameraman, is dat net zwier? Of valt het daar? Hey. Grappig. Ik denk absoluut dat ik wat anders te bieden heb dan iedereen in theater. Wat is dat dan? Absoluut. Ja,
Een frisse blik. Ik ben sowieso nog wat in de ontwikkeling van het anders benaderen van theater. Om daar eens iets heel anders mee te doen. Ik ben ook iemand, heb ik gemerkt, naarmate ik bezig ben met mijn afstudeerproject, dat ik iets met de sfeer kan doen die je al neerzet bij binnenkomst. In de blauwe dozen van Kunstwerk repeteert Gerben druk voor zijn afstudeervoorstelling Storm voor de Stilte. Een stuk dat gaat over de confrontatie tussen een stel waar zijn relatie al jaren in een impasse zit. Troch een storm wordt het koppel rust goed met een neus op de feiten drukt. Nou, wat is het? Wat heb ik verkeerd gedaan? Pijn! Je hebt mij pijn gedaan! Kom op, zeg, zo hard sloeg ik niet. Godverdomme! Snap je dan ook helemaal niks? Denk jij dat een paar drankjes, een vechtpartij, wat nachtrust en noodzaak alles oplost? Je hebt me niet alleen fysiek pijn gedaan, maar mentaal nog het meest. Jij geeft mij de schuld van ons onsuccesvolle huwelijk. Al uw vierde-iers studenten die maken een eigen eindexamenvoorstelling. En dat moeten ze zelf organiseren en zelf inspelen. Gerben heeft verkozen om het ikzelf te scrowen. Nou, dat hoeft op zich net, maar dat is zijn ambitie, zijn ambitieuze karakter. Dan hou ik voor mezelf heel veel overzicht en heb ik het zelf in de hand. En hier begon je weer. En uit een wanhopige. Ja. Nou, en uit een wanhopige, impulsieve poging van mijn kant, et cetera, et cetera. Dus hier, naar mij. Ja. Nou, ze trolliëren en heb ik hem echt wel ontwikkelen naar wat er nou is. En dat er zo'n stik ik maar ziek in. Zelf scrowen en zelf acteren. Dus ja, bijzonder. Wat komt er nou hierna voor jou, nadat je studiejaar rond hast, zeg maar? Hierna komt een jaar niet studeren. Ik ga een jaar lang, ik doe bijvoorbeeld de auditie bij theater. Komende dinsdag is daar de tweede ronde van. Stel dat ik door die audities kom, dan is een optie voor volgend jaar. En nou ja, daarbij wil ik nog meer jazz zingen, cabaret dingen doen. Er zijn nog mensen waar ik graag nog mee wil samenwerken. Ik heb nu een connectie opgebouwd waar ik nog heel veel mee kan doen. Dus ja, komend jaar eigenlijk mentaal, artistiek en financieel aansterken om een hbo-opleiding aan te kunnen. Storm voor de Stilte speelt van 12 tot en met 14 mei in de blauwe dozen van Kunstwerk in Ljouwert. Kaartjes kun je bestellen via stormvoordestilte@hotmail.com. Als jonkje struin de koos van de sloot een soort in het veld om, in de buurt van de Jouwer, waar die waai komt. En als hij dan aanvond, dan kan hij mooi in de boes thuis uitblazen en bij die grote sammeling die hij hier. Nou, die sammeling die is lang waaierekken, maar met aaien is hij nog altijd in de slag. Hij maakt er dan ook kunstwerken van, escapes, intrigerende landschappen en nog volle meer eigenlijk, want een aai is een stuk symboliek. Het aai, dat is voor mij net een beeld van vruchtbaarheid. Het is voor mij in de eerste instantie een metafoor, zeg ik nou wel eens. Het aai is voor mij een metafoor voor de kunst. En, want dat aai, dat had ik iets oorspronkelijks natuurlijk, iets van de oorsprong in zich. En dat moet de kunst ik hebben, dat moet natuurlijk ik oorspronkelijk en nee wezen. We gingen natuurlijk als jonkje het laan in, maar de pols en dan te polsje springen en te gek jaaien. En ja, ze nou dan vonden ik wel eens een aai. Dus echt serieus aai zie je nee, dat hier meer van ja, we vonden wel eens wat. En dat kwam dan bij mij naar huis en dat blaasde uit en dan hier is er een aai. Ja, ze hebben heel wat midjes en sneun en snijn omzwalkt natuurlijk. Ja, zwalken dat wie het. Dit is een van de eerste werken die mij het landschap te maken hier. Ik heb eens een keer vlak bij Pietersbier, dus langs de kuststrook, en toen zeg ik op een gegeven moment de hele grafische lijn van de diek, zeg maar. En ik daadwerkelijk een wolk erboven. Toen dacht ik van, oh, dat is wel een mooi grafisch beeld, daar kan ik misschien nog wel eens iets mooi.
Ja, als je die aaien, dat heeft met mij in die persoonlijke zin heeft het alles met mij te maken, omdat het veromgriept op mijn jeugd en dus veromgriept op mijn herinneringen. Ik bedoel, in die landschappen die neem ik bijvoorbeeld herinneringen aan Haskeland, herinnering of denkend aan Haskeland. Dus het heeft met mijn herinneringen te maken, maar het heeft ook met mijn emoties te maken. Het heeft ook met wat ik in het leven meemaken heb. Ik bedoel, dat is toch een soort weerslag in die werk natuurlijk. Een beroerte maakt een eind aan Koos zijn carrière als sterrenbouwkundige. Het wie het oors. Hij gooide het roer om en begon met het maken van de aaikunstwerken. De cartografische werkwijze liet het likwijls waarom te komen in de eggscapes. Ja, daar refereert het aan mijn tijd als sterrenbouwkundige in Skarsteland, de letterlijke gemeente die ontvangen is uit Haskeland. Daar ben je natuurlijk ook met dit soort sterrenbouwkundige patronen ben je natuurlijk bezig. Dus vandaar op twee manieren herinnering aan Haskeland. Nou, ik denk, ik moet maar eens even zien dat is nog wat bijzondere aaien of aaien van mijn hart. Ja, nou, bijzonder. Deze aaien die leed eigenlijk green aaien, dat de hele site wel van green aaien. Ja, nee, green aaien die ken ik, die aaien is, maar die ken ik wel broeken, ja. Ik maak alleen nog maar legale aaien. Ja. Nou, en dit is illegaal hoor, dit is nu het aaien. Dus, ja. Die stipjes, dat die altijd toch wel weer iets bijzonders. Ja. En als dat op een gegeven moment, als je zeg maar in zo'n werkje plaatst, in zo'n kastje plaatst, en er zit een spalt op, dan is dat op een gegeven moment nog volle sterker, die tekening in dat aai. Dat ga ik zo niet weer te ja. doen. Ja. Dat is iets. Die is van mij. Ja? Die gaat mooi. Waarom? Nou ja, die ken ik wel broeken. Die ken ik wel. Ja, er zit zo'n unieke tekening in. Dat kan je zelf haast net maaien. Ik bedoel, die kleur die kan je haast net maaien. Ik bedoel, de lijnvoering die erin zit, dat kan je nooit zo naai maaien. Het leukste van dit werk is gewoon het betekenen ervan. Maar het uitvieren, soms dan denk ik flikker alles in hoeken en ik wil het nooit wegzien. Maar ja, de orde daar is dan zie ik het toch weer op en dan denk ik van ja, dat wordt het toch in de handen hebben. Wat het betacht heeft, dat wordt toch dat wordt gerealiseerd heeft. Leuk vind ik het net. Noodzaak is het. De muziek is dan van, ja, soms heeft het van tevoren een heel duidelijk idee en soms dan ontstiert dat ik, totdat je gewoon mee aan de slag bent. Zo, ik bedoel, was het op zo'n manier bijvoorbeeld uitdrukken kerst, dat er een soort verbinding tussen dat eyelight en de hedendaagse techniek. Dus een oerbeeld als een eye verbinden met een chipplaat. En hoe lang is het dan nog voor u met het thema aaien? Nou, dat weet ik niet. Ik bedoel, zolang het me boeit en zolang het me dat ik denk dat ik er nog nieuwe dingen mee doen kan. En zolang het in deze keer bloedt, dan zak ik nog wel terug in. Hij is er mooi heen hok. Dacht ik net. Maar wij binnen de hin. Nou, de hen die komen straks. We gaan eerst heen op vakantie en daarna dan komen ze erin. Ze zijn besteld, maar het ben nou nog aaien. Goedemiddag, Jacob! Bij de krachtzitting en wij brengen u
iPop in Nylon, Arune Mandi. De start van het Frieske festivalseizoen. Mooi waar, gezellige sfeer en een voorzitter die het nou al uitzucht naar het takend hier, want dan vieren ze haar 24-jarige jubileum. En dat moet wat aparts worden. We willen wel een bijzonder iets van ons. Ja, maar wat voor richting moet ik dan denken? Alles wat om de Friese muziek draait. En ik denk alles wat in het Verliezen West is, misschien kan het wel wegkomen. Maar ik wil dat je zegt van de nieuwe muziekstromen die er komen, dat we daar wel iets meer in betekenen kunnen. Dus dat het publiek dat je er ooit een keer West hebt, takend hier denkt van, waar gaan we weer heen? Ja, dat hoop ik. Ja, kun je daar 5000 mensen bergen? Ja, dan moeten we tot 2 dagen verspreiden, dat zou dat kennen. Nou ja, dat is een idee, of net? Ja, dan moeten we de tent er erbij hebben. Ja. Dan kunnen we iets van huis hier. Ja, maar is dat een idee om daar wat te... Ja, ideeën, ik weet wat ik zei, we denken out of the box. Dus ideeën die spugen we bij honderden dat het legt. En dan geven we gewoon streepjes en wat kunnen we zelf handelen als organisatie. Maar ik van, ja, wat zorgt ervoor dat iPop was centraal staan doet. En iPop is het festival met de on Frieske taal besibbe muziek. En daar gaat het wel goed mooi. De Hoenekop docht het poer best, maar ik kwartsluiting het krijgt de naaie rockopera skreun. En komen aast ik nog maar een cd. Nou, we binnen ook druk aan het opnemen. Dus we binnen zelf hebben een soort van opnamestudio gebouwd. Die het een loods en daar wordt dan een hakje op zetten. En ja, heel leuk. En dan met stapje voor stapje. Maar ja, iedereen heeft zijn eigen dingen en ik nog, maar zijn werk en zijn gezin. Dus ja. Nou ja, het gaat eigenlijk heel langzaam. Maar uiteindelijk als de cd klaar is, willen we graag de maroon. Maar wanneer komt die cd dan klaar? Van Simmer nog? Of nou, dat hopen we, maar ja. Maak het net zo vol. Het gaat eigenlijk heel langzaam. Ja. En dat is, ja. De dik 2000 bezoekers man die hier een mooi festival en zorgen nou al uit de takend hier. Benijd wat dat worden zit. Popseel attack in Enschede wat daar ondersteunt de Metal Battle houden. Dat is een landelijke wedstrijd van metal bands. Het leuke is dat in die finale met 3 bands ik een Frieske band meedienen. Insurrection. En het leuke daarvan is dat ons eigen Douwe Talma daar de drummer van is. Herman Zijlstra, die ga je mooi. Hier in Grains wen het de frontman van de metalband Insurrection, Sander Blok. Hij docht een studie scheikunde en is al jaren gek van de wereld. Vroeger vond ik het al heel bijzonder om te zien waarom de lucht nu blauw is en waarom de lucht 's avonds rood is. Of waarom er überhaupt zoiets is als kleur en hoe het nou zit met elektriciteit en het magnetisme. En ik hoop dit jaar mijn bachelor af te ronden en dan volgend jaar te kunnen beginnen met de topmaster nanoscience. Maar we zijn hier voor Insurrection. Insurrection is voor de helft een Frieske en voor de helft een Grainzer band. Waarom had ze in Friesland meedoen op de Metal Battle? We hadden het idee dat het in Friesland beter georganiseerd was dan in Groningen. En nou, we dachten van, dat gaan we Friesland doen. En er zit ook een keuze bij, een strategische keuze wel. We wilden niet tegen Paradox Machine spelen, want we hadden toch het idee van, Paradox Machine, die mensen zijn zo goed, daar gaan we niet van winnen. En we dachten van, als we in Friesland meedoen, dan gaan we niet tegen Paradox Machine spelen. En die hebben dus ook de voorronde in Groningen gewonnen. Uiteindelijk hebben ze wel verslagen in de halve finale met een puntverschil. Dus dat was wel mooi. Het is nou sneun en de band had joen de finale in Enschede van de Metal Battle. Ze oefenen hier nog 1 keer. Komt ze van de weekend net zo volle tijd hier om te oefenen. Waanzin. Ja, u laat kleppen. Net erbij. Opgefokt iets. En bij metal is het zo, als de drums net snel en hut en strak is, dan is de band vaak, kijk, het niveau van de band hing het vaak van de drummer af. Dus het is buurt net zo heel hoog. Vorig jaar, 2010. En toen op een gegeven moment kreeg ik een mailtje van Douwe, onze drummer, van zijn jullie nog op zoek naar een drummer met de Deathwish heette het toen nog. En ik dacht echt eens van, hoe komt hij daar nou in één keer bij? Maar ja, ik was net uit Beyond Reproach gestapt en zo. En toen dacht ik echt van, dit wil ik. Dit lijkt me heel gaaf.
vrouw is wat ouder, ja. Die is al aardig 4 in, ja. Ik ben nou Ket 21. En hoe oud is dat? 22. Hij is 32 en wij zijn 2 en 23 de rest. Dus het is... Ik zit al zo 20 jaar in de metal. In verschillende bandjes en zo, dus ja, ik herinner een tiertje mee. Nou, ik denk dat het voor u zeg wel een beetje gunstig is. Je hebt een soortje podiumervaring en dergelijke. En bandervaring, communicatie. Dus eigenlijk doen we een heleboel gewoon met z'n allen. En niemand neemt echt het voortouw in. En dat vind ik wel fijn. Dat niet iemand dat allemaal op zich hoeft te nemen. Maar dat is gewoon heel natuurlijk gewoon dat iedereen wat doet. We hebben laatst nog een nieuw nummer geschreven en die heeft als onderwerp ja, gewoon sterven. Het is niet met haat of zo, maar het is gewoon heel koud en kil. Als wie leeft, die zal sterven. En ik heb wel zoiets dat er een beetje een boodschap in überhaupt in teksten moet zitten. En ik ken ook wel teksten die gaan dan over de hele wereldbevolking uitmoorden en zo. Dat vind ik dan weer een beetje jammer. Dus dit jaar bij de landelijke finale heel wat op het spel. Wat ze winnen krijgen een studiotiet van een cd. Doch mij on de Metal Battle op een groot Europees festival. Kortom, dat wil je als band. Het is nou het zien van Seizen. Nog even en dan geven we de soundcheck doen. Nou, dat doen wij dan net, want wij spelen, we gaan ook een jaar dus laten om waar spelen wij. En wij spelen nou Jonas Twarde. We zijn hier voor de finale van de Metal Battle 2011. En we gaan beginnen met de eerste band. Dit is Curse of the Forgotten. De eerste kandidaat is los en Insurrection maakt het hem clear voor het optreden. En dan ben ze onder beurt. State of Negation is de laatste band die speelt. En het liep het wel of zijn bus vol met aanhang mee had. De ziel gaat helemaal los. Sterke concurrentie. Echt sterke concurrentie. Echt super vette bands ook, toffe jongens allemaal. Maar we hebben nog wat koekjes backstage, dus we gaan straks even proberen de jury om te kopen. En wat vindt de jury eigenlijk van Insurrection? Ik vond ze erg goed, alleen ik vond ze wat chaotisch. Ik heb wel zoiets van, je moet durven kiezen tussen wat je in een nummer doet en wat niet. En ik had een beetje het gevoel alsof ze alles echt bij elkaar wouden doen, zeg maar. Maar verder, interactie met het publiek was geweldig. En ja, ik vond het gewoon een lekker energieke band. De grote winnaar van de juryprijs. State of Negation! Shit happens. Ja, ik ga niet veel lekker spelen, dat is wel heel wat. Het is jammer dat we nou net woen hebben, maar mijn pad, ja, ik zou mooi wijzen misschien nog wat optreden zo doen. Dat zou het mooiste zijn. Dit is de kaartroute voor deze week. Na week dan hebben we weer een aflevering van de Leers Club. We hebben een doensfilm met Frieske hinders erin. En we hebben een band van de Faroe-eilanden die op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert speelt. Van nou bedankt voor het zien en na week.